Grutte bakken vol met drek had Roorda de oren 2 weken en boven helle. Met een metaaldetector zie ik je amateurarcheologen Robert Veld en Abraham Busno naar oude munten en oorgwot dat wat vertellen kan over de leeftijd van de put. Ontnota zonder succes. De archeologen hopen een middeleeuwse put aan te treffen, maar ze vermoeden dat het om een van de 18e eeuw gaat. Hij werd gebruikt waarschijnlijk voor koelwater af te voeren naar het koelsysteem onder het huis. Er loopt een aanvoerbuis loopt hier en dat water werd dus naar het huis toe gestroomd om daar de zuivelproducten te koelen. Geen eeuwen oude put dus, maar voor Roorda daarom net minder bijzonder. Vooral omdat hij nog zo geef is. Archeologisch is hij net heel oud, maar hij is wel heel nieuwsgierig. En vooral dat er hier midden in de rotonde zit. En omdat er zo'n mooie opmetsel is, willen we hem eigenlijk wel omheen brengen. En misschien maken we er wel een winstput van boven.